Zegt Dries, het lijkt wel alsof je wat rustiger bent geworden. Nou ja, ik ben nou boven de 50, hè? Dus je moet ook eens een klein beetje opletten met wat je zegt en wat je doet. De periode gele zwembroek die heb ik een beetje achter de rug. En nu probeer ik nog mooie liedjes te maken en lekker op te treden. Nee, het gaat vanzelf, hè? Met de jaren komt dat. En ook een beetje in het Dries-team hebben we besproken niet te gekke dingen mee doen. Periode zwembroek achter de rug. En ik had hiervoor een liedje dat heette Laat me niet los. Dat was een mooie ballad. En toen voelde ik dat ik daar weer een ander publiek mee aanboorde. Opeens ging het weer om zingen. En nou, dat wil ik nog graag laten horen. Ja, dat ik ook nog wel een liedje kan zingen. Nee, een hoop mensen vragen me dat. Heb je spijt van die gele zwembroek? Heb je spijt van de film? Nee, op dat moment stond ik erachter. En als je nu terugkijkt, dan zeg je, nou, was die film nou verstandig om te doen? Nou, die gele zwembroek die heeft zoveel geld opgeleverd. Daar heb ik in ieder geval geen spijt van. Nee. Nou, als er wat ingaat, dan word ik weer wat wilder. Maar zo overdag nou, ben ik vrij rustig. Ik vind het leuk om hier te zijn. Ik was ook in Workum. En dat was een stuk minder, hè, qua weer dan. En als je dit ziet, ja, dan gaat het weer borrelen. Hè. Ik ga straks 2 liedjes doen. En nou, dit zijn altijd leuke dingen. Nou, mijn huidige vrouw die heeft me gevraagd... hou mij zoveel mogelijk buiten beeld. En daar moet ik naar luisteren, want anders krijg ik ontslag. Is dat moeilijk voor je? Ja, mensen vragen gauw van hoe gaat het thuis? Mogen we thuis een fotootje nemen? Zet haar nou even naast je. En zij zegt nou een enkele keer wil ik het wel doen, maar liever niet.